Een goede avond in Christuswemmenden. Inmiddels bevinden we ons reeds halverwege de eerste passieweek, de eerste lijdensweek van onze heiland. Het is heel belangrijk, ook tijdens deze twee laatste weken van de vastentijd, te blijven mediteren over wat de hoofdzonden zijn. Ja, mijn dierbaren, voor wat anders heeft Christus aan het kruishout geleden dan voor onze zonden, door de ons voltrokken hoofdzonden. En gaan we dus verder in deze prekencyclus om deze hoofdzonden te leren kennen, om ze dan met de genade die Christus met zijn lijden verdiend heeft, deze hoofdzonden daadwerkelijk te overwinnen en veeleer in heiligheid te gaan leven. En starten wij met een kort gebed. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin, nu en altijd, in alle eeuwen der eeuwen. Amen. Onbevlekt hart van Maria, bid voor ons. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. In Christus beminden. Op 13 juli 1917 toonde onze hemelse moeder aan de kindjes van Fatima de hel. Een van deze kinderen, Lucia, vertelt het als volgt. Ik zag een grote zee van vuur. Er waren demonen en zielen bestaande uit gloeiende, doorzichtige houtskool. Zij waren helemaal zwart, verbrand, ja ondergedompeld in deze vuurzee. Soms werden zij opgestuwd om daarna terug in deze vuurzee te vallen. Er was een gekerm, er was een geschreeuw, er was pijn en wanhoop. Het was weerzinwekkend en wij beefden van schrik. Men kon de demonen herkennen als vreselijke, walgelijke beesten. Dit visioen, zo zegt Lucia, duurde slechts één ogenblik. Anders zouden wij het van angst niet overleefd hebben. Onze lieve vrouw verzekerde ons dat wij in de hemel zouden komen. Maar zij vertelde ook dat vele zielen door de onkuisheid als sneeuwvlokken in de hel vallen. Mijn dierbaren, gaan wij vandaag verder met de bespreking van deze zeven hoofdzonden. De vorige keer spraken wij over de gula, de onmatigheid. De onmatigheid, wij herinneren het ons, werd onderverdeeld in drie aspecten. Ten eerste, de ongeregelde neiging naar eten en drinken, de gulzigheid. Ten tweede, de ongeregelde zucht naar bedwelmende drank, de drankzucht. En tenslotte, de ongeregelde drang naar het geslachtelijke. Het laatste aspect vormt een specifieke hoofdzonde, genaamd de luxuria of de onkuisheid. En deze hoofdzonde willen wij vandaag van naderbij bekijken. Eerst zullen we zoals gewoonlijk de hoofdzonde definiëren, dan bekijken wat haar gevolgen zijn en tenslotte zien wat wij er kunnen tegen doen. Aldus, wat is de onkuisheid? Om de boosheid, de kwaadaardigheid van de onkuisheid te verstaan, moeten wij begrijpen hoe deze onkuisheid de plannen van de goddelijke wijsheid, van de goddelijke voorzienigheid, dwarsboomt. God heeft immers in zijn wijsheid besloten niet alles zelf te bewerkstelligen in de schepping. Hij heeft besloten zich vooral van anderen, van zogenaamde
tweede oorzaken te bedienen. Net zoals een grote koning zich van gouverneurs bedient. Toen God de mens had geschapen, wilde God dat dit mensenpaar zelf voor de lichamelijke instandhouding van het menselijk geslacht zou zorgen. Inderdaad, God was machtig genoeg om elk mensenkind rechtstreeks zelf op de wereld te plaatsen. Maar hij wilde dit niet. Hij deelde zijn scheppingsmacht mee met de mensen. Althans, wat het lichamelijke aspect van het kind betreft. En denken wij eens na wat dat betekent. Niet enkel welke eer ons daarmee te beurt valt, maar ook had God alles alleen zelf willen doen. Dan hadden wij op aarde geen familiebanden gekend. Dan hadden wij geen aardse vader, geen goede moeder, geen broers of zussen of verwanten. Opdat de mensheid zich niet aan deze belangrijke opgave zou onttrekken, namelijk aan het stichten van een huisgezin en aan de lasten die daarmee verbonden zijn, heeft God net zoals bij het eten en drinken aan de geslachtsdaad een voldoening geschonken. Het verwekken van kinderen kan echter enkel op behoorlijke wijze geschieden in een huwelijk. Het huwelijk dat aan het kind, zoals gezegd, eerst het leven schenkt, maar daarna ook garant staat dat dit leven bewaard blijft en zich ontwikkelt, namelijk voor een stabiele lichamelijke en geestelijke opvoeding. Als wij dus vragen, wat is de onkuisheid? Dan is het duidelijk. De onkuisheid is het onwettige streven naar de geslachtelijke voldoening zonder Gods doel te willen bereiken. Dus buiten het geordende voortplantingsleven om voor de eigen lust. En die zonde van de onkuisheid is zo schandalig, zegt Sint Paulus, dat ze eigenlijk zelfs niet onder christenen mag voorkomen. Maar we weten het, sinds de zondenval is onze geest betreffende deze materie veel zwakker geworden. Het vlees wordt sterk en het komt tot zonde. Twee geboden, maar liefst, van de decaloog, van de 10 geboden, handelen over het thema van de onkuisheid, namelijk het 6e en het 9e gebod. Het 6e gebod verbiedt alle uitwendige zonden van onkuisheid, terwijl het 9e over de inwendige zonden handelt. Uitwendige zonden kunnen gebeuren door onkuise gesprekken, of door naar bepaalde dingen of personen te blijven kijken. Of door onkuise handelingen te stellen met zichzelf of met anderen. Zowel binnen als buiten het huwelijk. Inwendige zonden van onkuisheid gebeuren door vrijwillige, onkuise gedachten. Soms komen deze gedachten geheel onafhankelijk van onze wil in ons op. Zij het door een toevallige waarneming op straat of door de inwerking van de duivel. Het is belangrijk te zeggen, zolang de vrije wil die gedachten afweert, is er geen zonde, enkel een bekoring. De zonde begint daar pas zodra men weet dat men zich met ongeoorloofde gedachten bezighoudt en daar begint welbehagen in te scheppen. Is de onkuisheid een doodzonde? De onkuisheid, rechtstreeks gewild, is altijd een doodzonde. Het is duidelijk, zij is een
totale, directe ommekeer van de orde Gods, de orde welke een zeer belangrijke taak moet beschermen, namelijk de voortplanting en de opvoeding van het menselijk geslacht, de kroon van Gods schepping. De onkuisheid gaat rechtstreeks in tegen de natuur. De theologie leert dat de onkuisheid niet enkel een doodzonde is, maar een van de schandelijkste zonden, omdat zij de mens onteert en zelfs beneden de dieren verlaagt. God verhief de mensen boven alle aardse schepselen door hem een verstand als leidsman te schenken. En wat doet de ontuchtige? Hij stelt zijn verstand opzij en volgt een dwangmatige begeerlijkheid. Vooral voor de christen is de onkuisheid een schandelijke zonde. Niet om te biechten, maar wel om te begaan. Door het doopsel werden wij christenen immers tempels die aan God zijn toegewijd. Tempels van de inwonende Heilige Geest. En een onkuise persoon maakt van zijn ziel een spelonk van een ontuchtsduivel. Door het doopsel, mijn dierbaren, werden wij bovendien ook ledematen van Christus, van het mystieke lichaam van Christus. De heilige Paulus, hij zegt, weet gij niet dat uw lichamen ledematen zijn van Christus' mystiek lichaam? Vlucht aldus de ontucht. Dat zijn duidelijke woorden. Komen wij tot ons tweede punt. Wat zijn de gevolgen van de onkuisheid? Ten eerste vernietigt de onkuisheid onze ziel en ons lichaam. Dat betekent, deze zonde berooft niet alleen maar iemand van de heiligmakende genade, dus van het leven van de ziel, maar ook van zijn kinderlijke onschuld. Zij zal voor altijd verloren zijn, eens de onkuisheid begaan. De onkuisheid, zo kunnen we zeggen, verwoest de jeugdige ziel. Is een jongeling slaaf geworden van onkuisheid, dan is er, als hij eerlijk is, dan kan hij zeggen, geen vreugde meer. Enkel maar een geheimzinnige droefgeestigheid. En als men niet oppast, zal men heel het leven zware ketens om de ziel dragen. Een kerkvader zegt het als volgt. Heeft de onkuisheid eenmaal het hart van een jongeling overmeesterd, dan ontheiligt zij al zijn vermogens van ziel en lichaam. Het geheugen verblijdt zich over vroegere onkuise zonden. Zijn verbeelding is vervuld met onkuise voorstellingen. Het verstand is steeds op zoek naar middelen tot onkuisheid. En zijn wil is gekluisterd aan dierlijke neigingen. Verdwenen zijn alle hoge, edele levensidealen. Maar ook het lichaam is ontheiligd. De ogen door onzuivere blikken, de tong door vuile taal, de rest van het lichaam wordt gepijnigd in een gloeiende koorts. Ten tweede, naast beschadiging van onze ziel en ons lichaam, voert de onkuisheid zelf ook naar andere zonden. Daarom is zij een hoofdzonde. U herinnert zich de gebeurtenissen met koning David. Koning David vermoordde zijn getrouwste soldaat Urias uit begeerte, uit onkuise verlangens naar zijn vrouw. De onkuisheid is de bron ook van vele heiligschennissen. Heiligschennissen in biecht en communie. Dikwijls voert de onkuisheid uiteindelijk ook tot ongeloof. Want door de aardse lusten geraakt de geest verstomd.
Men verlaat uiteindelijk de kerkelijke diensten nadat men er eerst al geen smaak meer in gevonden had. Men zette zich helemaal niet meer in tijdens de liturgie. De eeuwige waarheden van de predikatie klonken te hard in de oren, zodat een onkuise persoon liever ver van God leeft dan dichtbij. Uiteindelijk wil hij zelfs geen God meer en geen eeuwigheid. Paus Pius X, hij zegt: niet door de dogma's is de katholieke kerk gehaat, maar omwille van haar zedenwet. Daarom zeggen onze vijanden: maak de wereld onkuis en het katholieke geloof zal vanzelf door allen omvergeworpen worden. Dat is hun plan. Maak er geen deel van uit. Daarom, ons derde punt. Wat zijn de beste middelen om de kuisheid te bewaren? Gelukkig zijn er dat er veel. Het eerste middel is: God ziet mij. God woont in mij. We moeten aan Gods tegenwoordigheid denken. Erin leven. God die hart en nieren doorgrondt, ziet en weet alles. Hij is getuige van al mijn daden en gedachten. Op alle plaatsen, ten alle tijden. En hier moeten wij ons dan de vraag stellen, keer op keer. Zal ik God bedroeven met zulke lage, zondige, aardse verlangens? Door zulke daden waar hij bij is. Een soldaat die weet dat de koning toeziet, zal zeker niet naar de vijand overlopen, maar koen en strijdlustig het gevecht aangaan met de vijand en een overwinning voor zijn vorst behalen. Laten wij ook zulke houding hebben voor Christus koning. Christus ziet hoe ik strijd. Laat ons moedig zijn. Ten tweede moeten wij vaak de sacramenten ontvangen. Men moet dikwijls biechten. De heilige Alfonsus zegt: wie biecht, die wordt gered. We ontvangen in het biechtsacrament de genade van bijstand om over de bekoringen te zegevieren. Bovendien krijgen we er ook raad en bemoediging van de biechtvader. Het is geen eenzame strijd. De biechtvader, Christus, is bovendien de geneesheer van de zielen. Veelal zullen menige bekoringen verdwijnen als de duivel ze ontdekt ziet door de priester. De heilige Philippus Neri, hij zegde: een geopenbaarde bekoring aan de biechtvader is reeds half overwonnen. Schamen wij ons niet dat te biechten wat wij niet geschaamd hebben te voltrekken voor Gods oog. Ook zou men dikwijls de communie moeten gaan. Natuurlijk in staat van genade, niet in doodzonde. Dit sacrament, het hemelse zout genoemd, bewaart ons voor verderf. Het is ook het brood van de sterken, van de strijdenden. Het is de goddelijke waterbron die de onblusbare vuren zal doven en onze ziel zal verfrissen. Ten derde, moet men ook in elk geval de hulp van de onbevlekte maagd Maria aanroepen. Zij verlaat haar kinderen niet in de strijd. Zij heeft de kop van de duivel verplet. Haar alvermogende voorspraak zal voor ons de overwinning behalen. Daarom vergeten we toch nooit elke morgen en elke avond driemaal het Wees Gegroet te bidden met het schietgebed: door uw onbevlekte ontvangenis, o Maria, zuiver mijn lichaam en heilig mijn ziel. Ten vierde, moet men matig zijn in eten en drinken. Overdaad in spijs en drank brengt ons lichaam automatisch in opstand tegen de geest, tegen de ziel. Waarom? Logisch. Na zelfbehoud door voedsel wil het voortplanting.
En daarom moeten wij ons geregeld verstervingen opleggen. Toen Jezus eens een onreine geest bij iemand had uitgedreven, zegde hij tot zijn apostelen: deze soort kan men enkel door bidden en vasten verjagen. Verder moet men de ogen bewaken. De ogen zijn de vensters van de ziel. En door die vensters, glas, tracht de duivel in onze burcht van de ziel in te dringen. Het is voor hem de gemakkelijkste weg. En daarom sluiten wij onze ogen als wij een van zijn trawanten zien. Verder kan men ook nog zich een geestelijke studie toewenden, zodat ons streven niet bij het lichamelijke ligt, maar bij het geestelijke. Het kan ook helpen als men in een bepaalde gezonde mate sport bedrijft of lichamelijke arbeid verricht. Daarom het ora et labora, het bid en werk van de heilige Benedictus. Hij zegde ooit: maak uw lichaam tot een pakezel of een os die ploegt op het veld. En dan zal uw lichaam uit vermoeidheid verstommen en het zal niet in opstand komen. Volgen wij zijn raad na. In Christus beminden, tenslotte, de strijd tegen de onkuisheid is een oorlog. Het is niet met één veldslag gedaan. Maar het is een oorlog die ook grote heiligen te voeren hadden. Denken wij aan Sint Benedictus, aan de heilige Franciscus, aan de heilige Ignatius, ja, zelfs aan de heilige Paulus. De grote heilige Paulus had het zwaar. Maar Christus sprak: mijn genade, Paulus, moet u genoeg zijn. Sursum corda. Aldus, mijn dierbaren, strijden wij moedig. En te meer dat de heilige Augustinus zegt: o, welke heerlijke kroon wacht in de hemel voor diegenen die naar de kuisheid gestreden hebben. Hun kroon is heerlijker dan die van de martelaren. De martelaren hebben slechts enkele ogenblikken geleden, maar deze strijders voor de kuisheid hebben heel hun leven geworsteld. Aan hen zij de glorie. Ja, dierbaren, vragen wij al dus vol vertrouwen de nodige genaden aan ons lieve vrouw, en vooral in deze passietijd, deze lijdenstijd van ons lieve Heer. Herinner wij onze lieve Heer, onze heiland, gegeeseld werd voor deze soort van hoofdzonde. En vertrouwen wij op ons lieve vrouw dat zij ons die lijdensgenade van Christus zal schenken als wij ons moedig tonen in de strijd. En sluit u af met een mooi gebed tot deze onbevlekte hemelse moeder, en dat wij alle genade verkrijgen. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Nog een goede avond en ik hoop je allemaal weer de volgende keer terug te zien. God zegen.